als ik denk aan een groepje nobody acteurs die voor 2 uur aan speeltijd gewoon een veel te slecht plot proberen te vullen, dan denk ik aan 2 verschillende films. Namelijk de films Civil War en Challengers. Over die films gaan we het vandaag hebben. Je hoort al, ik ben niet super enthousiast, maar ik geef jullie graag mijn review. You must know. Het gedichtje wat ik over Challengers heb geschreven gaat zo. Het kijken naar tennis, dat vind ik niet fijn. Het idee van de film was echt veel te klein. 7 jaar later, gereisd door de tijd. Het hele verhaal ben ik nu al kwijt. Het kon me niet snel genoeg voorbij zijn. Mocht je op je vrije vrijdagavond benieuwd zijn naar een film waarin 2 jongens gewoon voor 2,5 uur lang flirten met 1 meisje, dan is Challengers vermoedelijk een goede fit voor jou. It wasn't even like tennis, it was an entirely different game. Ik moet zeggen, ik heb zelden een film gezien waarin de hele cast van de film gewoon zo ontzettend onuitstaanbaar is. Want me come tuck you in? No, we just keep talking. En daarnaast heeft de film ook gewoon nog een hoop cringe momenten. Aren't you everybody's type? Kijk, ik heb films die ik goed vind, die ik echt goed vind. Ik heb films die ik slecht vind. En ik heb ook films waarvan ik denk, waarom is deze film überhaupt ooit gemaakt? En dat laatste had ik ook gewoon een beetje bij Challengers. Misschien snapte ik gewoon het hele verhaal niet, maar ik weet niet of het nou ging om tennis, om de vriendschap van die 2 guys, of dat het ging om hun relatie met dat meisje, maar nou ja, ik ben er de hele film ook niet achter gekomen. En ook zo, met zoveel verschillende time jumps de hele tijd heen en weer, vond ik gewoon geen fijne manier om naar een film te kijken. Dan ben ik ook naar de film Civil War geweest. En daar wil ik jullie ook graag over vertellen. Een journalist in een auto. Wie heeft dat nou bedacht? Met 2 rare mannen en een meisje van 8. Film best wel heftig. Ik redde het net. En dan ook nog die acteur van Breaking Bad. Het lijkt wel een beetje op Reis door de Nacht. Het plot van Civil War is een groep journalisten die heel Amerika doorkruist om bij de president te komen vlak voordat vermoedelijk de rebellen hem gevangen nemen of vermoorden. En ik vond het gewoon geen hele sterke film. Wel een van de absolute hoogtepunten van de film was dat degene die Ron Swanson speelt in Parks and Rec, dat die de president speelde. Überhaupt, bij Civil War zit het me dwars dat ze rijden de hele tijd door een oorlogsgebied. Uiteindelijk zijn ze ergens op 1 plek wat gewoon geen oorlogsgebied is. En dan gaan ze daar mensen shamen dat ze niet bezig zijn met de oorlog. I'm guess aware there's like a pretty huge civil war going on all across America. Wel vond ik de oude man die meeging, vond ik een goede acteur. Die deed het goed als een soort oude, ervaren journalist. Alleen die vond ik dan weer veel te snel in de film doodgaan. Mr. President, do you regret the use of airstrikes against American citizens? En verder wel even een groot hartje voor Jesse Plemons, die in Civil War echt de show gewoon stole. Ik zou bijna zeggen, kon die voor die 2 minuten een Oscar krijgen. Maar die maakte de film wel echt een stuk beter. Die kennen we natuurlijk van Breaking Bad, van Killers of the Flower Moon. En hij deed het ook echt heel goed hier. Oké, okay. What kind of American are you? Het lastige aan Civil War vond ik gewoon dat de film gewoon echt veel te heftig was voor mij. En dat is een beetje net als The Equalizer 3. Ook al zit er dan een goed verhaal achter, ik kan zo'n film dan gewoon niet meer meekomen. En dat vond ik wel lastig. Ik moet zeggen, ik ben vrij kritisch op beide films. Het begin van 2024 heeft gewoon nog niet heel veel echt goede films geleverd. En ik vind dat deze 2 films daar ook niet aan bijdragen. En aangezien er straks een top 10 komt van de 10 laatste films die ik in de bioscoop heb gezien, gaan de 2 films die ik het langst geleden heb gezien uit de top 10. Dat zijn in dit geval Wish en Godzilla Minus One uit de 20ste aflevering. En dan komen de films Challengers en Civil War in de top 10. En dan gaan we snel kijken naar de top 10. Op 10 staat de film van deze week, Challengers. It wasn't even like tennis, it was an entirely different game. Op 9 staat Argyle. I need her to write the next chapter. Op 8 staat ook de film van deze week, Civil War. I guess aware there's like a pretty huge civil war going on all across America. Op 7 staat Aquaman and the Lost Kingdom. I'm gonna kill Aquaman and destroy everything he holds dear. Op 6 staat Kung Fu Panda 4. This is not working at all. Op 5 staat The Beekeeper. The only thing you know is he's a beekeeper. Op 4 staat Godzilla X Kong, The New Empire. Kong, Godzilla, they can feel it too.
3 staat Madame Web. This is an emergency. Get off the train. That man's trying to kill you. Op 2 staat The Holdovers. I had you got stuck with babysitting duty this year. How'd you manage that? En op 1 staat June Part 2. You've been fighting the Harkonnens for decades. My family's been fighting them for centuries. En dan wil ik jullie ook nog heel graag vertellen over de afgelopen 10 films die ik zelf thuis heb gezien. Dus dat komt nu. Op 10 staat de animatiefilm Migration. Just stick close to me and everything will be alright. Op 9 staat The Pelican Brief. If this thing reaches as deep and goes as high as we think it does, these men will do anything not to be exposed. Op 8 staat My Big Fat Greek Wedding. May I please date your daughter? No! Op 7 staat Damsel met Millie Bobby Brown. They may be royalty, but that doesn't make them good people. Op 6 staat Lift. Okay guys, listen up. Our next score is gonna be our biggest yet. Nice! Op 5 staat Anyone But You. When are you ever gonna learn? Op 4 staat Rebel Moon Part 2, The Scar Giver. I have no choice but to fight. Op 3 staat The Lion King uit 2019, de live-action versie. Ik heb die afgelopen week gekeken en ik vond het zo ontzettend leuk hoe het hele verhaal wat je kent in live-action is nagemaakt. Ik heb dan de oorspronkelijke animatiefilm wel gezien, maar ik vond dit ook echt heel leuk. Run away, Simba. And never return. Op 2 staat In the Land of Saints and Sinners met Liam Neeson. People will come. People a lot worse than me. En op 1 staat Christopher Nolan's Memento. Somebody's gotta pay, Lenny. Somebody always pays. Dan wil ik jullie graag heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Volgende week zijn we er gewoon weer met het hebben over de film The Fall Guy. Dus ik hoop dat jullie er zeker bij zijn. Dan wens ik jullie een hele fijne week en tot ziens, tot later.